Wat is de Amelonder krankheid? De huisdokter op het Waardeiland had er ingreven onderzoek naar dien en zit nu hier aan deze tafel Jacques Jacobs. En de Friese vaak hier in de vorige eeuw een fenomeen en neef Hille Bielsma tekende zijn verhaal op. Goejoen, dit is Bient. En sneun, dan is het alweer 4, de 5e slachtenmarathon. En Jelle Bangma stie onder witse van deze kuiertocht. Het is een route oer 42 kilometer en 194 meter van Jesterbjerrum naar Raart. Het is pas tak om sneun, maar collega Miranda Werkman die kan ijs net langer wachten en zit nu al bij de start in Jesterbjerrum. Miranda, bist er mooi op tijd bij? Docisten de slachten sneun en rennen? Jazeker, ik zal hem zelf ik rennen, dus ik doe nou alvast de eerste stappen. Mooi de mobiele camera, want ik zal sneun zelfs ik verslag van deze prachtige tocht, 1 keer in de 4 uur. Juster heb ik even 24 kilometer oefenen. En dan, dat is wel heel leuk, hè? Want dan kom je al je meisjes in en dan weet je, die ben ik aan het rennen. En die zei ze, hey hoi, en best er klaar voor? Dat jouwt een stukje biening, hè? 22 dwarpen op die route van hier het winderige Jesterbjerrum naar Raat. Dus we hebben de wien in de reg, dat is goed. Ik ben heel benieuwd wie ik tjin kom, want 22 dwarpen, ja, hoe ben je die om elkaar? Wat is het te tjin en te dwaan om de buis? Ik ben van start, Genarien, ondadelijks. Ondadelijks, Miranda. Heel wat oors nou, want waarom worden zo volle Duitse squalband ziek na een bezite aan het Ameland? Huisdokter Jacques Jacobs ontdekt de oorzaak van deze mysterieuze ziekte. Dit en andere thema's binnen het onderwerp van zijn promotieonderzoek dat waasje presenteren wordt. Jacobs, welkom. We doen het even in het Nederlands, hè? Dat is goed. Dat is voor alle partijen beter, want die komt oorspronkelijk uit Nijmegen. Ja. En dan heb ik al heel vaak dit programma mogen presenteren, maar nog nooit is een gast hier naartoe gevlogen. En dit. U wel, hè? Ja, ik ben gevlogen. Ja, ik ben gevlogen. Is dat normaal dat je gaat vaker naar patiënten toe met het vliegtuig? Nee, niet naar patiënten. Nee, alleen af en toe vlieg ik naar de wal. Naar de wal. Ja. En dan nu, u bent dus ook piloot? Ja, ik ben piloot. En gevlogen dus op Eelde. Nee. U bent al 25 jaar huisarts op Ameland. En nu promoveert u op opvallende onderwerpen die u in die afgelopen periode bent tegengekomen. En één daarvan is dus de Amelander krankheid. Ja. Wat is dat, Amelander krankheid? Nou, de Amelander krankheid is een ziekte die tussen 1948 en 1993 voorkwam in een Duits gebied rond Keulen. En de ziekte die trad op in meestal augustus, september. En het trad op bij kinderen. En de symptomen waren, ze hadden diarree, ze kregen buikpijn, ze waren misselijk, hadden wat koorts. Soms was de diarree zo erg dat ze opgenomen moesten worden. En al die kinderen hadden als overeenkomst dat ze allemaal in Ameland op vakantie waren geweest. En de Duitsers die hebben dan een hele logische naam gegeven en dat was dan de Amelander krankheid. Ja, en u heeft nu ontdekt wat eigenlijk de oorzaak daarvan is. Ja, het was in 1993 was de epidemie zo erg en er werden zoveel kinderen opgenomen in de ziekenhuizen dat ze de inspectie daar maakte zich zorgen. En toen zijn ze in Duitsland eerst gaan zoeken om een verklaring voor die ziekte. Ze wisten wel dat 1 bacterie erin zat, dat was de Campylobacter jejuni, maar ze hadden geen verklaring waar die bacterie vandaan kwam. En u wel? Nee, ook niet. Nee, ook niet. Nee, het was op een gegeven moment zo, alles gingen ze onderzoeken, de Duitsers. En dat hebben ze echt heel gründlich gedaan. Alleen Duitse Gründlichkeit. Ja. Alleen de verklaring hadden ze niet. En toen, na lang zoekwerk, kwamen ze bij ons. Dus bij ons huisartsen op Ameland. Ja, en u kwam er uiteindelijk achter dat die bacterie dus in de rauwe melk zat. Ja, we zaten bij mij in de keuken, waren we zo een beetje aan het filosoferen van wat kan nou de oorzaak zijn. En die Duitse artsen die zeiden, ja, we hebben alles onderzocht en alles wordt in Duitsland gekocht. Dus dat is allemaal hartstikke goed. Dus waarom zouden we, ja, wat kan het zijn? En toevallig, toen we bezig waren, zag ik iemand melk halen bij de buurman. En toen zijn we gaan kijken of de melk niet de mogelijke oorzaak was. En dat in die tijd bleek ook nog dat melk een mogelijke oorzaak was. En we zijn de melk gaan uitzoeken op de boerderijen. En toen bleek dus dat er bepaalde boerderijen waren besmet. Ja. En verder was het zo, we moesten ook
ja, als je melk kookt, dan kan het natuurlijk, dan kan het niet gebeuren. En wat bleek nou? Dat al de boerderijen die hadden als een soort gezondheidsideaal een glas rauwe melk voor het ontbijt. Oh. En dan kregen ze... En dan kreeg je dus... Dan kregen ze pas het ontbijt. Dus als je... En het was een hele grote groep die amelanderkrankheid kreeg. Ja. Nou is er een andere hele bekende huisarts op de Waddeneilanden en de Waddeneilanden. En dat is natuurlijk dokter Deen. Ja. Kunnen we even een stukje naar kijken? Ik denk niet dat er een huisarts in Nederland is die zo'n gevarieerde praktijk heeft als hier op Vlieland. En die eigenlijk alles meemaakt met de mensen. Het dichtstbijzijnde ziekenhuis is ongeveer 2 uur reizen. Dus je bent zo'n beetje chirurg, natuurlijk de gewone huisartsentaken. Maar daarnaast ben je ook nog eens dierenarts, tandarts voor een gedeelte. Dan ben je geriater, dan ben je echt RIAG-arts, psychiater, psycholoog, maatschappelijk werker, bedrijfsarts, verpleeghuisarts, militair arts, laboratoriumarts. De eigen trombosedienst hebben we hier. Nou, zo zijn er nog heel wat meer gemeenteartsen ook nog. Hè? Is dit herkenbaar eigenlijk? Ja, behalve dan het dierenarts zijn, dat zijn we niet. We hebben een hele goede dierenarts op Ameland. Oké, dus dat bent u niet. We hebben een hele goede tandarts op Ameland. Oh, dat ook? Dus de rest is echt herkenbaar. Ja, want u heeft er toch eigenlijk ook voor gezorgd dat er een röntgenapparaat nu op Ameland is? Ja. Want? En dat bespaart ook heel veel kosten, neem ik aan? Ja, ik heb we hebben een röntgenapparaat hebben aangeschaft en het vak zelf, dat is een beschermd vak. Dus we hebben ook gezorgd dat de radioloog elke foto kan beoordelen en dat de chirurg mee kan beoordelen. En dat gebeurt dan in Dokkum. En ja, het geeft ontzettend veel voordeel. Financieel voordeel. We hoeven veel minder mensen te verwijzen. We missen veel minder fracturen. En de patiënten zelf zijn ook erg tevreden. Ja, nou, levendig bestaan volgens mij daar op Ameland. Over John Deen is een boek verschenen, zelfs een film. Komt er ooit nog een boek over u of niet? Nee. Dat niet? Nee. Hebt u al eens een patiënt zelf naar het vasteland gevlogen? Nee. Dat zou natuurlijk spectaculair zijn, toch? Dat zou ja, toch? Zijn, ja. En dan u achter het stuur. Ja, nee, dat... andersom wel. Ik heb wel ooit patiënten... Dat kan wel. Terug. Takom Waasje, dan is de promotiegeerkomst op de Universiteit in Grains. Ja, Jelle, 8 jaar hast u vastzitten West van de slachtenmarathon, van het slachtenbestuur. Dus die steekt onder witsen van dit hele grote volksevenement. En dit jaar zit hem dan eindelijk zelf rennen. Ja. Volop in training? Ja, absoluut. In de tijd dat ik voorzitter wie koer het vanzelfs net. Doe ik wel eens stikjes maar de meeste mij doen. En ik wil eens in de 3 inroen om gewoon wat zichtbaar te wezen op het dik. Maar nu zit ik hem echt voor het eerst rennen. Ja, en als dan bijvoorbeeld Dirk Brunsma, dat is nou die opvolger eigenlijk, hè, als die onder het werk sjost, begint het dan bij die zelf een beetje te kriebelen? Nou, net meer. Het is Arne Jochem de Vries is nou de voorzitter. Dus die had het voorzitterschap van mij oernomen. En dat is in vertrouwde handen. En Imi Jonkman is nou projectleider. En die had ik een artistiek leider bij haar. Dat is dan Brunsma. Dus maar dat is allemaal fantastisch. Ja. Maar het begint net te kriebelen met deze. Nou, want ik weet hoeveel tijd dat het kost om de slachten te organiseren. En dan denk ik, die tijd, die stek ik nou voor in andere dingen. Ja. Ben je ook bekend? Bent u bekend met het fenomeen slachtenmarathon? Nee, ik hoorde het hier. Maar ik hoorde wel dat een deel wandelde en een deel die rent. Ja. En dat is gemixt? Of, Nee. De hardlopers gaan eerst van start. Ja. En daarna komen de wandelaars daarachteraan. Ja, want in 2000 was de allereerste editie. Dus nu de 5e editie. We kunnen eventjes, speciaal ook voor u, even een korte impressie. Oké. Ik wens je hem een hartstikke mooie dag daar. Ja, best. Prachtig. Het is zo gezellig nou al. Ja, we waren de troep hier, man. Wat ligt dat nou op? Zien er even een ringmandje met en in één keer hups, oké.
Ja, Jelle, je moet toch zeggen, het wie eigenlijk gelijk een enorm groot succes. Ja. Wat is nou, vind je, de verklaring, het geheim achter dat, die onttrekkingskracht eigenlijk van de slacht? Nou, ik denk dat het in 2000 wie het grote simmergevoel, de reunie, de Simmer 2000, daar liften wij in mee. Het wie een project van het Fries Festival, het wie een nijproject. Maar wij hebben het dadelijk, ik zat al zet, dat het meer wie als alleen nog maar een kuiertocht. Het wie een culturele kuiertocht. Dus er wie van alles te beleven onderwijs. En dat hebben wij heel dit uitdroegen. En dat willen de meesten wel ervaren. Neem net waar dat in Simmer 2000 woe elk oer al bijwijzen. Dat wie een fenomeen, dat hong om die Simmer 2000, die grote Friese reunie die er wie, men woe oer al bijwijzen. En dat wie ik bij de slachten. Maar toen hebben wij het in 2000 Vossadel zet, dat mensen zeggen, ja, dit is te leuk. Dit willen we vaker. En daarna is ik een aparte stichting opgericht. Maar daar ben ik voorzitter van. Ja, want het succes is natuurlijk een mindere kant. Wat heel kwad zeggen we eventjes die bussen. Dat die in 2004. Ja. Dat wie in Jesterbierum, mensen die stien daar te wachten. Ja. En die bussen die koen eigenlijk geen kant op. Nee. En die mensen waren verklommen. Ja, je kan net vooroefenen. Hè? Je kan net een generale repetitie houden. En de eerste keer roemen wij van Jesterbierum naar Raad. En toen zijn de dwarpen, nou, dan willen de volgende keer oors omrennen. Wij zeggen dadelijk wel dat dat volle problematischer worden zou, omdat je bij de diek geen ontwiek had. En dat die ik blikken, al hoe goed dat je het tarret hebben en goed terugpraat hebben met buschauffeurs en met de kuierders, roen het daar toch speek. En daar hebben we letter van leerd, want daar in 2012 roen het allemaal perfect. Wat ik wichtig is, dat hier doe ik net zo in de gaten, dat wij lieten de meesten maar eigenlijk maar los, zodra die onder start kwamen. En om een uur is 8 kwamen er een hele klofte meesten. En naderhand hebben we analyseerd, hebben we al die meesten maar terug kunnen laten. Maar als je 1000 kuierders meer in de uren loslitten, dan komen er minstens om 4 uur 1000 kuierders meer om bij de finish. Ja. En dat nekte us doel. En dan krijg je mensen die volle direct naar huis. Want ik ben vurg. Er ben ik genoeg, die binnen daar in een hele grote tintendel strutsen. Zeg maar. Want onder finish hebben we wel een hele grote tintensteen. En Jesterbierum is natuurlijk, met alle respect, wat oors. Als je in Raad, midden in het centrum van het dorp. Ja, nee, maar dat is weer. En daarom hier we bij de dik een hele grote tint. En er ben ik genoeg mensen die zijn van, nou, er zat er ook daar bij die bussen. Wij gaan eerst een uur in de tenten zitten. En die hebben van het hele traject niks meemaken. Het had ik maar een uur dwarren, maar dat hier we graag voorkomen kennen. Nou, daar hebben we van geleerd. Maar dat is dan even een minder puntje dan, hè? Maar laten we vooral even zien naar de mooie dingen. Ja. Want 2 dingen, denk ik, weet je heel grutskop binnen. Dat is het realiseren van die 2 bregen eigenlijk. Hè? Ja, dat is... De oude Slachterdiek, die 42 kilometer, dat is cultuurhistorisch bezit. Hè? Die rint als een slinger door heel Friesland heen. En die is toch 2 dieken ooit onder Brutsen geweest. Dus de provinciale diek van Ljouwert naar Balzert en de Rijkswaai van Ljouwert naar Haas. De Bruts men gewoon door die Slachterdiek heen. Ja, en toen moesten wij woonden graag hoe die Slachterdiek kuieren en daar moesten we dus een alternatief van vinden. Bij Frenscherlui wel een alternatief, maar bij Wommels net. Moesten ze helemaal omrennen, om Wommels heen, terug Wommels heen. En toen is al in 2000, voor 2000 is al daar een bregendeadline. Dat weer relatief makkelijk, omdat het een provinciale diek weer. Die 2 bregen, ja, die moesten door een Rijkswaai heen. Nou, daar hebben we wat over gehad, dat we net weten. Dat het was zo ingewikkeld geweest. Ja. Monsieur Rijn Hofstra als politiek te krijgen. Ja, maar het resultaat is er ook. Ja, maar het resultaat is er ook. Ja. Het zijn hele mooie bregen. En Rijn Hofstra, architect, wie daarin heel geduldig en heel, die koer heel goed diplomatiek is, maar de vibe wandelen dat we toch voor elkaar kregen. Nou, hij ging de wel doordrukken. Ja, absoluut. En Takom Sneun, daar herinneren dus 15.000 mensen oer die 2 bregen. En Takom Sneun dan de Slachtermarathon. En deze week verkent Miranda Werkman voor u de route. En volgens mij is nog altijd bij de start in Jesterbierum. En daar ben ik altijd een heel soort culturele elementen verwerken in die route, Miranda. Want wat hadden ze eigenlijk voor deze 5e editie al betocht? Ja, voor deze 5e editie is het thema feest. En ik neem een stukje op met Dirk Bruusma, artistiek leider. Thema feest, 22 dwarpen. Hoe verbiest die man elkaar? Wat is die rol? Nou, verbinden. Nou, wisten we binnen vorig jaar, ik roen dit hier ongeveer bij de 22 dwarpen bij ons West. En op de koffie om eigenlijk creatieve mensen uit die dwarpen te zien. Want er zit zoveel creativiteit in die dwarpen zelfs. En uiteindelijk ben we begonnen met een enorme groep met creatieve spin, zouden wij zeggen. En eigenlijk hebben al die dwarpelingen de programmering dit keer betocht.
Een heel gedeelte gaat echt in gearworking met een dwarp. Dus wij zetten nooit samen een korpsdel, dat gaat echt in gearworking bij een dwarp. De Oasis, waar Ted Roosendaal, Siep van de Ploeg en het Broken Brass Ensemble staan. Wat er gebeurt, on idioterie soms, maar wel prachtige idioterie, is te jaren betocht. En er ben zo weken en weken met waanden. En hoe leuk is dat om daarom uit te doen? Oh, dat is geweldig. Wie wat het is? Ik weet soms op een gegeven moment niet meer wat er gebeurt op de route. De dwarpen zijn zo enthousiast en ze stekken elkaar ook aan. Maar is die rol dan ook dat het zwaar is dat er een soort van eenheid in komt? Of ziekjes bij de artistieke stiepen? Ja, beide. Als het goed rint, dan is dat helemaal net nedig natuurlijk. Maar ik probeer je natuurlijk oorlog te kennen uit te dagen om correct nog even verder te zien. Maar neem eens mooi, wat kun je dan verwachten? Wat kan ik verwachten? Ik hem sneur in? Ja, een heel soort. Er zijn traaien muziekplakken bijvoorbeeld. Muziekgroepen maken elkaar gearwerkje. Dus ze doen een stukje wat ze zelfs doen, maar ze doen ook een stukje samen. Dat is iets nice. Nou ja, daar hebben we in verrast. Wat leuk! Ja, prachtig. Nou, en de oase, zeg. Ja, er is bijvoorbeeld een oase met een soort circusachtig, carnavalenachtig New Orleans brass thema is. Met een vrouw met de baard komt en, nou ja, neem het maar op. Maar ik in de hudde van Rin. Bist ook wat een rinner, Dirk? Ja, ik ren een heel soort. Jongens, ik thuis kom na half uren, vaak nog even een uren. Lekker boeten, even alles kwijtraait. Dat is het, hè? Er is hem sneuring? Ben we nog aan het twijfelen. We gaan er zeker bij ons, of op een scooter, of op een trekker, of rint. Hey, ik ren terug, want ik heb een hudde tempo dan die. Hey, bedankt. Ik ben heel benieuwd. Ja, ik zie je later wel. Joe! Ik neem weer verder Arjen en dan zeg ik... Oh, ik zit daarop... Hey, dat is wel leuk. Het startplak, Jester Bierum, daar gebeurt aansteken van alles. Sneun en ik verken de route nog. Ik ren verder. Ja, we komen aanstaan bij Miranda Werverom. En u bent ook helemaal enthousiast geworden, hè? Over de slachtermarathon. Ik ga het hem over 4 jaar ook gewoon lopen. Precies. Ja, toch? Ja. Als ik geen dienst heb. Als ik geen dienst heb. Afgesproken. Ja. Afgesproken. Ja. Hij neemt hem zelfs kapitein Nero, de Friese vakier. En wie in en om jou het verneemt, maar zijn act als messenslikker en vuurspuier. Ik had over Douwe Bielsma, of bij de Ljouwters beter bekend als Slappe Douwe. En nu is er dit boek over hem verschijnd. Schreeuwen terug Hille Bielsma, schrouwer en ik neef van Douwe. Ja, waarom? Hij weet die jouw omke. Waarom moest dit boek er nou komen? Nou, moeten. Maar wij hadden in de familie zoveel verhalen van Slappe Douwe. En die kwamen iedere keer weer terug als wij gezamenlijk eens keer een soort reunie hadden van de familie. Dan kwamen die verhalen weer los. En op een bepaald moment zei ik moet er niet eens een keer een boek over die man komen. Want het is toch wel een heel opmerkelijk figuur in die tijd geweest. En zo ben ik ermee begonnen. Ja. En, maar wat voor figuur wie hij? Een markante Ljouwerter. Maar... Hij is een hele markante Leeuwarder, zonder meer. Hij heeft de kennis en de mogelijkheden ontwikkeld om de pijn, dat hij daar tegen kon. Hij kon dus op sabelbed kon hij lopen, hij kon op een spijkerbed kon hij liggen. En hij concentreerde zich en dan was hij bestand tegen die pijn. Dus hij kon een heleboel acts opvoeren in de top. En hij stier op een merk of zo? Hij stond heel vaak op Leeuwarden Nieuwestad. Daar waar hij vooral op een vrijdagmarkt, als er veel publiek was, waar hij zijn kleedje uitspreidde. En dan verzocht hij aan het publiek om daar geld te deponeren. En als het niet genoeg was, dan moedigde hij ze natuurlijk weer eventjes aan. Ja. Zo van, er moet wat geld erbij. En dan hield hij zijn act. Ja, hij wie jouw omke. Je had hem wel eens getroffen natuurlijk dan. Op... Ik heb hem een keer getroffen. Ik heb er een jeugdherinnering van, inderdaad. Ja. Want er is net een heel soort materiaal meer van. Maar wel een paar foto's nog. Die staan natuurlijk in het boek. Kun je mij eventjes voorzetten, jongens. Deze foto. Want wat gebeurt hier dan? Iets met een speakerbed, met gewicht? Nee, dit is een sabelbed. Een sabelbed? Ja, hij ligt op sabelbed. En er zijn gewichten op hem neergelegd. En hij is daartegen bestand. En hij kan zonder verwondingen kan hij dan weer van zo'n bed komen. Ken jou dat hek? Nee, kan ik niet. Dat ken jou net. Nee. Ik wil het ook niet proberen, nee. En is er nog een foto? Volgens mij hebben we nog een foto. Die kun ik al even zien litten. Ja. Wat die is dit? kruipt hij door zo'n soort ringetje heen. Ja. En, een ringetje van een centimeter als 20, 24. Zoiets, iets dergelijks. Heel klein. En hij wurmt zich daardoorheen. En zo is hij ook aan zijn bijnaam gekomen.
Hij was zo lenig dat hij was Slappe Douwe. Dat is de naam die het Leeuwarden publiek hem heeft gegeven. Ja. Maar nou, in de jaren 60 die hij eindelijk op het punt van landelijk tropbrekken. Klopt. Dat kwam wat hij zijn debuut maken had in een televisieprogramma. Het televisieprogramma Flits. Hebben we een fragmentje van. Ja. Hoe komt het nou dat ze u in Friesland Slappe Douwe noemen? Waar komt dat vandaan? Nou ja, dat is natuurlijk... ik ben er niet zo groot op hoor, op die bijnaam. Want ik werk altijd onder mijn artiestennaam van Kapitein Nero. Ja. De Friese vaker en slangacrobaat. Maar ja, door de lenigheid natuurlijk. Hè. Ja. En u doet allerlei vreemde dingen. U gaat op een bed met spijkers liggen en u werpt zich in de zwaarden, in de sabels. Ja. En erover komt u allemaal niets, hè? Nee, dat mag hoe niet. komt dat? Ja, iedere dag moet ik trainen. Ja. Want ik ben de oudste acrobaat van het land ook. Hè. Je voelt al, de spieren van een 67-jarige die zijn niet zo soepel meer dan een van 25. Nee. Maar ja, ik heb nergens in last van. Trainen en nog wel eens trainen. Ja, allemachtig mooi om te zien, die hele oude beelden. Ja. Ja. Jeroen, oefen die elke dag? Oefen die elke dag? Of, dat oefenen door die ringen moest hij iedere dag doen. Ja. Want anders zou hij zijn lenigheid ook verliezen. Ja. En wat andere acts betreft, ja, dat onderhield hij ook wel. Maar dat deed hij vooral op straat. En hij ging naar scholen ging hij toe. Maar hij moest ervan bestaan, hè? Ja, hij moest ervan bestaan. Ja. Het was zijn broodwinning. Ja, ja. En niet te vergeten, hij had 10 kinderen op het duur. Zo. Dus er moest wel wat geld moest er op het laadje komen. Wat altijd onbelangrijk wie die bijnaam Slappe Douwe, met al die CMBN, kwam net heel gelukkig. Nee, maar hij wie dus zelf echt net zo blied, maar die bijnaam van Slappe Douwe, dat lijkt wat gevoelig. Hè? Waarom wie dat eigenlijk? Ja, hij had de associatie dat het dan een zwakte was. Ja, wat een slappen in je. Slappen, ja dat is, dat hij geen wil heeft, dat hij geen kracht heeft. Maar dat heeft hij juist wel. Ja, hij is niet alleen lenig, maar hij is ook krachtig. Het hartstikke sterk. Ja, maar dat idee had hij ervan dat het dan slap was. Ja. En waar wenne hij precies dan in Ljouwert? Oh, hij heeft een heleboel verschillende adressen gewoond. Oh, ja? Oorspronkelijk heeft hij met zijn familie in een Weerklank gewoond. Ja? Heeft hij zelf ook nog gewoond. Bij het Vliet, hè? Onder Galileen heeft hij gewoond. Ja, precies. De oude Weerklank. En daarna is hij in de Westerstraat gekomen. Nou, een heleboel adressen. Ik heb ze allemaal wel opgezomd in het Maar dat boek. zit dus al hier in dit boek? Ja, dat is allemaal... Maar wat voor omjouwing wie dat dan eigenlijk, de Weerklank? Ja, dat was een buurt met hele armzalige huisjes, met hele dunne wandjes. Ik ken de verhalen van mijn vader. De jongens moesten boven op zolder slapen. En het was een onbeschoten pannendak. En 's winters kwam de sneeuw daar doorheen. Ja. En dan werd hij 's morgens wakker. En had hij sneeuw in zijn haar. Ja. Nou, dat soort huisjes was het. Ja. Een privaat hadden ze met verschillende gezinnen, verschillende huizen. Die stond even verderop. Niet een eigen privaat in huis. Nee. Een watercloset hadden ze helemaal nog niet. Nee. Een tonnetje, een privaat. Nou, dat soort omstandigheden. Alle je dus opschreven in dit boek. Ja. Slappe Douwe, boeienkoning, fakir en vuurvreter. Ja. Tiegetank voor jouw verhaal. Door een heel soort succes, Jelle. Hè, mooi met tak om snuren. Ja. En jou pakken aan het vriend weer. En weer waarom? Naar je Amelon. We kunnen nog eventjes trouwens naar Miranda. Want Miranda die is nevens mij nog altijd bij Jeste Wierum. En Miranda, het centrale thema, dat is feest. Is het eigenlijk al een beetje feest bij jou? Nou, ik ken ook het eerste gedeelte van de route Hoorn. Heel iets stukje. De start hier in Jeste Wierum. En maar te zien wat ik hier terug... wat ik hier vind, onder route zet terug, have fun, succes. Wat leuk. Hey, dat maken vooral de starters van sneeuwen. Ja. En wat heem nog meer maken? Een vlag, zeg ik? Ja. Wat kun je erover vertellen? Nou, we moesten een vlagje verven en dan werd het een grotteline. Een grotteline, en daar komen al die kuiers dan onder terug, hé? Ja. Bist je zelf ook wat een herinner? Nee. Dat net. Nou, dan mag me goed aanmoedigen, want dat is wel van belang, hè? Juf Lisanne is het, hè? Ja, dat klopt. Ja. Juf Lisanne. Je bent de hele week al onder de gong, maar het Marsje van Vlaggetjes. Ja, we zijn deze afgelopen week inderdaad bezig geweest om het spandoek te maken en mooie vlaggetjes te versieren. Dit zijn er natuurlijk maar 3, maar het zijn vlaggetjes van de hele school. De kleuters hebben handjes geverfd om de mensen bij de start uit te zwaaien. En zo heeft iedereen er wat zijn eigen ding van gemaakt. En herinner ik gwons van je, de slachten? Ja, ik zelf. Ja.
ik ga dit jaar weer de slag te lopen. 4 jaar geleden heb ik hem ook gelopen. Toen zei ik doe het nooit weer. Maar toch ga ik zaterdag weer aan de start verschijnen. Dus, ik doe het nooit weer. Is dat zwier? Nou, vooral het laatste stukje vond ik wel erg pittig, ja. Ja, over de brug, over de snelweg. Toen dacht ik, oh, nou ben ik er bijna. Maar dat viel toch nog tegen, ja. Nou, de oermoediging die is er bij de start hier in Jesterbjerm. Ja. Is nog in je laatste tip voor alle mensen die niet met sneur in zullen? Nou, have fun. Oké, hey jongens, hartstikke bedankt. En sneur goed oermoediging, hè? En de mensen wel nodig. Nou, zo ren ik verder en dan zeg ik wel werd ik moen bedarrie, Arjen. Hier in de moelen, maar dat komt van al die wieën. Ja, het waait er altijd, nevens mij. Het is ook altijd, ja. Oké, Miranda Tiegetank en morgen dan zien we daar weer. Heren, je mek Tiegetank, ons Safir, morgen ben we er dus weer. Waar we het ontan, hoe dan ook nog een hele gezellige dag. Pas op de mond zitten. Oh, ik zie het even op. Ja, ik morgen rint Miranda weer een stukje van de slachten. En aan tafel bepraten we de taalrubriek van Annemarije Bloem. Waar? Nou, die ene van het Inommers. Oh, die van de... Ja. Oké.